Nou, ten eerste moet ik een punt maken, het woord agressief. Dat is een heel breed begrip. Als een hond bij wijze van spreken zijn lip al optilt, kan je dat al agressief noemen. Als een hond blaft, kan je het al agressief noemen. Dus het is een heel breed begrip. Maar bij de politie is het zo, als een hond achter iemand aangaat en hij probeert te bijten, omdat degene zich probeert af te weren of wat dan ook. Ja, dan noemen ze het agressief en dan gaan ze meteen schieten. En dat is een fout. Dat is eigenlijk niet normaal, want kan je iemand, een professioneel van een dogtrainer bijvoorbeeld, net zoals jou, die hond laten komen nemen en dan ook evalueren of het echt agressief is of zoiets? Ja, kijk, mijn mening in dit hele verhaal is van laat de overheid, het OLB, eens een keertje een campagne uitgaan dat het verboden is om je honden zonder toezicht op de openbare weg te hebben of op openbaar terrein. Dat is gewoon verboden, staat in de hondenverordening. Dus als ze daar nou mee beginnen en dat ze het ook strafbaar gaan stellen. Dus als een hond inderdaad over het hekje heen is gesprongen, is achter iemand aangegaan, stel het strafbaar voor de eigenaar. En ga niet meteen schieten. En ja, hoe gek het ook mag klinken, probeer weg te gaan en misschien wel de politie te waarschuwen hoor, dat hij naderhand naar die eigenaar gaat. Maar de eigenaar weet het ook niet altijd, maar ook vaak wel. Want je weet zelf of je hond een springer is of niet. Maar ja, als iemand toevallig het poortje van het hekje heeft opengedaan of wat dan ook, en die hond gaat er vandoor, ja, kan die eigenaar daar weer niks aan doen. Maar als hij dan thuis komt en zijn hondje ligt doodgeschoten, of tenminste, ze zeggen dat hij doodgeschoten is, want ze voeren meteen af. Ja, dan is dat natuurlijk heel erg naar voor die mensen. En ja, een hond die beschermt meestal zijn terreinen, zijn omgeving. Dat betekent niet altijd dat hij agressief is. Nee, kijk, ik noem het altijd, het is een soort postbode-syndroom. Als een postbode komt, die gooit zijn brief in de brievenbus, gaat die hond die blaft als een gek aan het hek en zit te grommen en weet ik veel wat. De postbode gaat weg, wat denkt die hond? Yes, ik heb weer gewonnen. Maar laat je die postbode nou 100 poststukken achter elkaar brengen, dan doet hij dat niet meer. Het is hetzelfde, een hond beschermt zijn terrein eigenlijk. Dus die springt over het muurtje heen, die ziet iemand, en hij denkt van, joh, die hoort daar niet, want die man heb ik nooit gezien. En die gaat er naartoe. En als iemand anders dan een beetje raar reageert, want vaak op een scootertje of wat dan ook, gaan die mensen of harder rijden, dan gaat die hond erachteraan. En of ze gaan met een been die hond proberen weg te trappen. Ja, maar dan gaat die hond juist bijten, want die voelt zich op dat moment ook bedreigd. En dan heb je een bijtincident, ja, en dan kennen we de gevolgen weer. De hond wordt doodgeschoten, want hij is agressief. Ja, de mensen zijn, het is misschien wel een logische reactie, maar eigenlijk, mensen moeten ervan bewust zijn van je kan beter stoppen, naast je motortje of naast je fiets gaan lopen, aan de goede kant aan. Hè, dat je altijd nog je brommer of je fiets als extra bescherming hebt. Loop heel rustig verder. En als je een stukje verder bent, dan kan je gerust weer opstappen, want dan denkt die hond, nou, nu ben ik te ver van huis.